Kerstfeer Venray van start gegaan. Wijkvereniging Veltem stopt. Het is vandaag 12 december. Dit is het PLM Maasjournaal. Gisteravond was de officiële start van Kerstfeer Venray. Een nieuw initiatief dat de aankomende dagen in en rondom het oude busstation plaatsvindt. Hoe zou het er nou precies uitzien? Dat was nog niet zichtbaar toen alle genodigden voor de opening van de allereerste kerstfair in Venray naar het oude busstation gingen. Deke Smeets deed de officiële opening in het donker. En na een verhaal uit de Bijbel over engelen en een kort gebed gingen dan eindelijk de lichtjes aan. En konden mensen alle sfeervolle standjes en de kerstfeer bewonderen. De kerstfair is in relatief korte tijd opgezet. Het initiatief komt van Ilona Grothuizen. Nou, ik heb in het verleden regelmatig een fair in de Boogaard gehouden. En toen kreeg ik vanuit Venray de vraag van God, wanneer ga je dat nog eens een keer doen? Nou, en deze locatie die hadden we en toen dacht ik, nou, misschien leuk om het hier te doen. Dus vandaar dat ik de hort op ben gegaan en probeer mensen te enthousiasmeren om mee te gaan doen. In totaal zijn er 21 ondernemers die meedoen aan de fair. Eén daarvan is Tof Thuis uit Eten. En zij zijn al vanaf het begin af aan betrokken bij de opzet. Met Tof Thuis uit Eten hebben wij een aantal maanden geleden in dit oude busstation hebben we een pop-up restaurant gedaan. En er waren een aantal mensen, waaronder Ilona Grothuizen, die waren daar ook aan het eten bij ons. En die vond de sfeer zo geweldig, zo fantastisch. Dat ze zegt, oh, dit lijkt me nou leuk om de kerstmarkt die ik vroeger op de Boogaard had, om dat nog een keer te doen. En dan in diezelfde setting, dezelfde sfeer als het pop-up ook was gedaan. Op de kerstfair is een mix van allerlei soorten standjes. Van kerstaccessoires tot aan boeken en kaas, er is van alles te vinden. En daarnaast is er een sfeervol cateringgedeelte waar je jezelf kunt opwarmen met een glaasje glühwein of een hapje kunt eten. De organisatie hoopt dat het een succes wordt en denkt al na over een vervolg. De bedoeling is dat het herhaald gaat worden, maar het zal natuurlijk afhangen na deze 4 dagen hoe we er tegenover staan. En wat uiteraard al de medestanders vanuit het Venrayse ervan vinden, die eraan meedoen. Of ze zeggen, nou hartstikke leuk, we willen graag nog een volgende keer meedoen. Maar we doen ons best en 4 dagen lang en we hopen dat we dadelijk kunnen evalueren en zeggen, jongens, dit gaan we volgend jaar nog een keer doen. En misschien nog groter en misschien wel een ijsbaan erbij, wie zal het zeggen. De zegen van de deken is er in ieder geval. Hij was zeer onder de indruk van de eerste Venrayse kerstmarkt. Nou, ik vind het een heel mooi initiatief, omdat het brengt een aantal hele mooie zaken rond kerst bij elkaar. Die buitenkant zijn, maar wel van de mooie buitenkant. En wat ik ook wel heel fijn vind is dat in een tijd waarin je toch winkeliers en middenstanders hoort kreunen en steunen en ze het ook denk ik echt niet gemakkelijk hebben hoor. Dat men denkt van nou ja, we gaan niet bij de pakken neerzitten, maar we zetten hier gewoon een nieuw initiatief neer. En ik denk dat dat een goede zaak is. Dat mensen zich niet hier zomaar eronder laten krijgen. Tijdens de opening benoemde Ilona al dat Deke Smeets een groot kerstengelliefhebber is. Op de fair was hij daarvoor aan het goede adres, want er waren behoorlijk wat kerstengeltjes te vinden bij de standjes. Eventueel zelfs een uitbreiding van de collectie? Ik zag er net 2 staan, maar ik heb er al een stuk of 600. En je wordt, naarmate je langer verzamelt, word je ook kritischer in, of het dan kunst of kindjes, dat doet er niet toe, kritischer in wat je erin zet. Maar ik heb wel een paar mooie zien staan, ja. Waaraan moet een goede engel nu nog voldoen die bij u in de collectie mag? Nou, wat ik altijd interessant vind is als hij een interessant nieuw attribuut bij zich heeft. Iets waar ik een engel nog niet mee gezien heb. Bijvoorbeeld, om wat te noemen, vorig jaar heb ik een paar engelen op de kop kunnen tikken die op een varken zaten. Ja, en zo heb ik engelen met een hond. Dus als we bijvoorbeeld een dier bij zich hebben of als er iets bijzonders aan te zien is of een gekke houding of zoiets, dan komen ze wel aan aanmerking. Na de opening was het meteen druk op de fair. Er waren heel wat mensen op het nieuwe evenement afgekomen. En de reacties van de bezoekers waren eigenlijk allemaal zeer positief.
Ja, wat ik tot nu toe gezien heb, is geweldig. Het is een prachtige verzameling, prachtige spullen en ja, nostalgie komt weer bovendrijven. Dus ja, geweldig om hier te zijn. Ik heb ook al tegen mijn vrouw gezegd, we gaan zondag hier nog eens op ons gemak nog een keer terug ook nog. Ja. Nou, gezellig, sfeervol, zeker voor herhaling vatbaar. Vaak wordt zo'n evenement met ervaring toch rijker. Ja, zeer positief tot nu toe. Ik heb nog niet alles gezien, maar ik ben mijn vrouw wel kwijt, dus de enige zorg heb ik er wel over. Of dat in de portemonnee nog allemaal goed komt straks. Ja, tot nog toe vind ik het ontzettend gezellig, heel goed opgezet, erg sfeervol en ja, goed initiatief. Is het voor u iets dat terug mag gaan keren volgend jaar? In ieder geval, ja zeker. Ik vind het erg leuk. Ik vind het heel erg leuk. Ja, ik denk het wel. Nou Venray, die andere grote evenement hier met de kerst verloren, is het natuurlijk een prachtige plaatsvervanger. Ja, het is wat anders, maar toch wel een prachtige opvolger en een plaatsvervanger daarvan. Ik denk dat er ook heel veel mensen gebruik van zullen maken. De kerstfair is vandaag nog te bezoeken tot 9 uur 's avonds. Zaterdag is de fair van 1 uur 's middags tot 9 uur 's avonds geopend en op zondag is de fair van 1 tot 6 te bezoeken. Wijkvereniging Veltum gaat definitief stoppen. De wijkvereniging heeft enkele jaren geleden haar activiteitenaanbod op een laag pitje gezet. Nu er een nieuwe club actief is en vanuit wijkontmoetingscentrum Het Schupke de leefbaarheid in de wijk de volle aandacht geniet van het wijkplatform Veltum, is de tijd rijp om de wijkvereniging formeel te gaan opheffen. Dat gaat gebeuren tijdens de laatste algemene ledenvergadering op vrijdag 19 december om 7:30 's avonds in WOC Het Schupke. Tot zover het PLMA-journaal. Deze uitzending wordt herhaald tot en met zaterdag 6 uur 's avonds. Om 7 uur is een uitzending van Venray in bedrijf aan tafel. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht is het overwegend bewolkt en er zijn perioden met lichte regen. Morgenochtend blijft het bewolkt. Het blijft droog en in de loop van de middag komen er enkele opklaringen. De maximumtemperatuur is ongeveer 6 graden. Een fijn weekend en graag tot maandag.